we zijn er wel een beetje klaar voor, ja. Knallen. Ja. Ja. Ik weet niet hoe het nou is na 100 kilometer, misschien dat ik dan wel zeg ik stop ermee. Maar vooralsnog kan ik er vanuit dat ik eruit rijden. Ik heb er zin in, zeker. Op zich wel lekker. Weer is een beetje lastig. Ja, we zijn boven gekomen, maar het is pittig. Een beetje nat, een beetje koud, maar wel erg leuk. Mooie route. Mooie route, veel mooie omgeving hier. Dat hebben wij in Utrecht minder heuvels. Dus dat was een erg leuke route. We hebben ons wel gemaakt. Even uitrust, met een biertje. Nou, het is een gezellige dag geworden. En we gaan nu nog verder met feesten, dus bedankt voor alles. Het was perfect. Lekker fris, maar een mooi parcours. Lekker water en een pilsje achteraf. Ja, een mooie tocht. Voldaan. En het biertje aan de finish, dat was toch waar ik het allemaal voor gedaan heb. We arrived after lots of rain, lots of cold, 2 flat tires and a beautiful omgeving. Het is een mooi evenement. Het was een fantastische mooie tocht. Een hele leuke heuveltjes, lekker veel bagger. En nog fantastisch goed geregeld. Bedankt. Oh, goed weer, 30 graden. Zonnig ook aan de hemel, ja, we willen nog meer.